knar, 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 knar. Waar hoor jij, meneer Boe Koe? Flop, zijn Coco en Charlie nu al bijna hier? Ze kunnen er elk moment zijn. Ah, daar zijn ze. Flop, ik wil graag boe roepen tegen Coco. Ik verstop me. Dat is goed. Ik zal niet zeggen waar je zit. Klaar? Ja. Hi, Flop. Hallo, Coco. Hallo, Charlie. Charlie slaapt en je moet hem niet wakker maken. En, Flop, waarom verstopt Bing zich achter de bank? Bing, wat ben je aan het doen? Boe! Bing, ik wist dat je daar zat, want ik zag je oren uitsteken. Kom maar, Charlie. Ik ga nog een keer boe roepen. Oké, maar als je me echt wil laten schrikken, dan moet je me verrassen. Oké. Bing, ik kan je zien. Oh. Ik zie nog steeds je oren boven de bank uitsteken. Oren. Oren. Je kan me niet laten schrikken als ik weet waar je verstopt zit. Boe. Bing. Zou ik je leren hoe je een hele grote boe moet doen? Oh, ja. Heel graag. Als je een hele grote boe wilt doen, dan mag niemand je zien. Oké. Ik ga me verstoppen. Bing, ik zie nog steeds je oren uitsteken. Oh. En ik kan zien waar je verstopt zit. Kom hier. Dat is beter. Wat ook belangrijk is als je een hele grote boel wilt doen, is heel erg stil zijn. Oh. Zoals dit. Oh. En dan, als je super stil bent, doe je boe! Dus onthoud goed, niet zichtbaar, niet hoorbaar, en dan boe! Niet zichtbaar, niet zichtbaar, niet hoorbaar, niet... Boe! Zie je? Zo doe je dus een grote boe. Kijk, Bing, de puzzel is klaar. Ik heb hem afgemaakt. Oh, ik ga een grote boe doen bij Flop. Oké. Shh. We gaan samen een grote boe doen bij Flop. Shh. Bing? Coco? Waar zijn jullie? Oh. Ah. Waar zouden ze naartoe zijn? Waar zijn ze toch? Ik schrok, zeg. We lieten je schrikken met onze grote boe. Het was heel grappig toen jij zo deed. Oh. Dat was een supergoeie boe. Zelfs onze puzzel schrok. Dat was echt een goeie. Nog eens. Oh. Zeg, weet iemand waar meneer Boekoe heen sprong? Volgens mij wordt Charlie wakker. Ik ga Charlie laten schrikken. Niet zichtbaar, niet hoorbaar, niet waar. Bing, wacht. Boe! Stil maar. Oh, Charlie. Het was niet de bedoeling dat hij ging huilen, Flop. Oh, kom op, Charlie. Niet huilen. Bing speelde gewoon. We speelden grote boe. Ja, dat is beter. Een baby boe-boe. Sorry, Charlie. Geeft niks. Charlie huilt al niet meer. Kikkeboe. Hoe gaat het met jou, Bing? Waarom vond Charlie mijn grote boe niet leuk, Flop? Ik denk dat hij een beetje te groot was voor Charlie. En hij sliep nog. Je bent nog maar een innie-minnie baby, toch, Charlie? Maar
Maar baby's houden toch van Boe? Ja, dat klopt. Maar baby's houden van Baby Boe. Oh, Baby Boe. Boe. Baby Boe. Boe. Hij vindt het leuk. Ja, inderdaad. Charlie is dol op Baby Boe. Ja toch, Charlie? Baby Boe Boe. Charlie. Boe. Kiekeboe. Ik ben blij voor je, Bing. Boe. Ik en Coco speelden Boe. En Coco zei, als je een grote boe wilt doen, dan moet je je verstoppen. Sst. En dan Boe. En we deden een grote boe bij Flop. En hij schrok. En de puzzel schrok ook. Maar ik deed een grote boe bij baby Charlie. En dat vond hij niet leuk. Baby's houden alleen van baby Boe. Vooral als ze nog niet helemaal wakker zijn. Boe! Het is een Bing ding. En een baby Boe is een Charlie ding. Ik teken een lieve heersbezeskasteel. Wat ga jij tekenen, Bing? Ik weet het niet. Nou, teken gewoon een vlinder. Nee. Of hoppetie. Nee. Mijn lieve heersbeestjes kasteel krijgt 4 torens. Flop, ik weet niet wat ik moet tekenen. Oh. Nou, wat dacht je van iets voor... Ah, voor hoppetie. Ik maak een raket. Ja. Oh, ik neem wel op. Lily! Oh, hallo, Lily. Oh, hallo, Bing. Flop, het is Lily. Oh, hallo, Lily. Hi, Flop. Ik vroeg me af of ik straks even langs kan komen met Popsy. Oh, ja. Coco en Charlie zijn hier ook. Ik zet je op de luidspreker. Oh, ja. Oh, moment. Hallo. Hallo, Lily. Dat is Popsy. Ja, dat klopt, Bing. Morgen is het toch Popsy-dag, Lily? Nou, daarom bel ik je dus, Bing. Popsy moet morgen naar de dierenarts. Oh. Maar we kunnen Popsy-dag ook vandaag vieren. Oh, vind je dat goed, Flop? Ja. Tuurlijk. Oh, ja, Popsy-dag. Oké, dan zien we jullie zo. Doei, bedankt, Lily. Doei, Popsy. Spreek je later. Ik ga een tekening maken voor Lily en Popsy. Oh, wat een goed idee, Bing. Ik heb groen nodig om een vlag in te kleuren. Hier. Dank je, Bing. Oh, wacht even. Oh, niet op kouwen, Charlie. Ik pak je Charlie-krijtjes. Hier, alsjeblieft, Charlie. Hier is rood. Ah, wat een mooie tekening, Charlie. Dat is geen tekening. Dat is een krabbel. Charlie kan goed krabbelen. Ja. En ik kan goed tekenen. Kijk, dit is Lily. Oho, inderdaad. Nu ga ik Popsy tekenen. Oh, het is Lily. Oh. Hallo, hallo, Bing. Oh, en ook ja. Popsy. Hallo, allemaal. Hallo, hallo, Popsy. Hallo, Bing. Ik maak voor jullie een verrassing, Lily. Oh, ik laat het je wel zien. Waar, de mijne is al helemaal af. Wat mooi, zeg. Oh, waar is mijn tekening? Charlie! Charlie, kom maar hier. Hij deed het niet expres, Bing. Hij is nog maar een baby. Kijk wat Charlie gedaan heeft. Oké. Eens even kijken, Bing. Ben ik dat? Ja. Oh, wat prachtig, Bing. Maar hij is nu helemaal verpest. Nou, ik vind hem nog steeds prachtig, hoor. Dit doet me denken aan een heel leuk spelletje. Welke dan?
Je doet het met z'n tweeën en het heet krabbelen. Oh, krabbelen. Dat is een krabbel. Dat klopt. Maar zou jij er misschien iets anders van kunnen maken? Oh, vind je deze mooie krabbel ergens op lijken, Bing? Nee. Oh, ja. Oh, het is een gezicht. Ja, het is de maanwachter. Oh, oh prachtig, Bing. Gedaan, hoor. Mag ik het nog een keer doen? Oké. Ik ben jouw partner, Coco. Oké. Ik ben jouw partner, Bing. Goed, we nemen allemaal een vel papier. Zo. Het is tijd om te krabbelen. Yes. Zo. En nu gaan we ruilen. Ruilen. Tada! Oeh. Het is een vlinder. Oh, wat heel prachtig, mooi. Coco. Petosaurus. En dit is Hoppity's eigen ruimteraket. Dat is echt heel mooi, Flop. Haha. En wat is dit? Het is een ijsje. Ja. Dit spelletje is leuk. Bing, zou jij nu de krabbel van Charlie voor me willen afmaken? Oh, ja. Oh, het heeft vier benen. Nee, dat is de staart. Je moet haar halsband nog tekenen, Bing. Oh, ja. Lily, het is Popsy. Oh, dank je, Bing. Goed gekrabbeld, Bing. Kijk, Popsy, wat knap dat van ben je, jij. Bing. Oh, ja. En ook knap van Charlie, want hij is een hele goede krabbelaar. Ja! Oh, ja. Hoi! Coco, Charlie en ik gingen kleuren met krijtjes. Toen belde Lily op en zei, het is Popsy-dag vandaag. Dus maakte ik voor haar een hele speciale tekening. En die was heel erg mooi. Maar toen maakte Charlie er een hele grote krabbel op. En dat was niet leuk. Maar Lily liet ons een nieuw spelletje zien. Krabbelen! Een krabbel is niet zomaar een krabbel. Je kunt er van alles van maken. Krabbelen. Het is een Bing-ding. En een Lily-ding, Flop. Boink. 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 Is het al tijd om naar Sula's huis te gaan, Flop? Ja, we gaan. Ik en Sula gaan spelen. Hmm. En Anna gaat voor mij een speciale worteltjesbagel maken. Daarom ben je zo enthousiast. Ja. Hatsjoe. Dat neusje van jou klinkt snifferig, Bing. Kom, Flop. We gaan. Ik wil Anna's bagel. En worteltjes is echt mijn lievelingssmaak. Hatsjoe. Hatsjoe. Gaat het wel, Bing? Ja, kom, we gaan naar Sula. Oké. Ik kan niet wachten. Het is best wel koud buiten. Doe maar een jas aan. Oké. En gaan we dan naar Sula? Ik wil spelen. En mijn lekkere bagel eten. Tuurlijk. Achoo. Wil je een zakdoek? Nee. Misschien toch maar wel. Zo. Goed zo. Hier. Kom, we gaan. Hatsjoe. Hatsjoe. Oh, hatsjoe. Hier. Oh, Bing. Je bent helemaal warm. Je voelt je vast niet zo goed. Ik voel me wel goed. Maar je bent snotterig. Ik ben niet snotterig. Ik wil nu naar Sula toe, Flop. Eerst moeten we al die snifferige bacteriën vangen. Hatsjoe. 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 Gaan we dan nu naar Sula? Dan geef je je bacteriën misschien aan Sula en wordt zij ook verkouden. We gaan wel een andere dag. Oh, maar ik wil heel erg supergraag naar Sula. En Alma's worteltjesbagel opeten. Tja, het spijt me, Bing. Maar het is beter als je vandaag thuis blijft. Oh.
Atjoe! Kom maar. Zo knus als een mus met een dekentje dus. Dank je. Hoppetie! Ik bel Amma en Sula even om te zeggen dat we niet komen. Oh, ik had super veel zin in mijn worteltjesbagel. Hallo? Hoi Amma, je spreekt met Flop. Hallo? We kunnen niet langskomen vandaag. Oh. Ding is verkouden. Oh. Nee hoor, niet waar. Hatsjoe, arme Bing. Ja, we zien jullie snel. Okay, doei doei. Dag Flop. Dag. Amma en Sula hopen je snel weer te zien. Maar ik wilde echt heel graag naar Sula vandaag. Achoo! Die bacteriën hebben we gevangen. Vang er zelf ook maar een paar. Achoo! Oh, goed gevangen. Ga je Hoppetie Woesboek maar even lezen. En dan maak ik een kopje thee met honing voor je. Daar knap je wat van op. Achoo! Hier, thee met honing. Lekker? Wat is dat? Ik hoor steeds gebonk, Flop. Oh. Bing, ik ben het! Sula! Het is Sula, Flop! Ja! Hallo, Bing! Hallo, Sula! Hallo, Sula! Oh. En Amma! Hallo! Is hier een snotterig konijntje? Ja, ikke! Ik heb Snotty. Ik heb een pakketje voor je. Oh. Hier word je snel weer beter van. Het is voor jou, Bing. Oh. Achoo. Oh, wat is het? Iets waardoor je je beter gaat voelen. Oh, mijn worteltjes bagel. Dank je, Amma. Dank je, Sula. Komen jullie binnen spelen? Nee, dank je, Bing. Wij willen jouw snottiebellen niet. Snottiebellen. Snottiebellen. Hatsjoe! Kom maar spelen als je beter bent. Snottiebellen gaan naar huis, want Bing wil spelen bij mij thuis. Hatsjoe! We gaan, Sula, voordat de bacteriën ons ook pakken. Oh, nou, dag Bing. Dag Bing. Dag. Ik zie jullie als ik weer beter ben. Tot ziens, Sula. Tot ziens. Tot ziens, Amma. Tot ziens. Tot ziens. Oh. Worteltjes bagel. Sula heeft mij een bagel gegeven, maar ik heb haar niet mijn bacteriën gegeven. Ik ben blij voor je, Bing. Hoi. Ik wilde bij Sula spelen. Maar mijn neus deed steeds... En het was groen en slijmerig. Flop zei dat ik niet weg mocht. Want dan gaf ik mijn bacteriën aan Sula. En ik was verdrietig. Dus Flop maakte me zo knus als een mus. Toen brachten Sula en Amma mij een worteltjesbagel. En die was yummy, heerlijk. Ik kan weer spelen met Sula als ik beter ben. Niezen. Het is een bingding. Dag middag. Ik kom eraan. Wat spelen ze leuk. Kijk naar mij, Flop. Ja. Oh, het is een podium. Ja. We kunnen een show geven. Oh, ja, we geven een show. We kunnen zingen. En dansen en acrobatiek doen. En wat is acrobatiek? Dat is rollenbollen en zo. Ah. Oh, dat kan ik wel. En ik kan dit. Ding, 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 ding. Oh, nee, Pando. Zing jij maar een liedje. Oh, okay. Ja, jij kan goed zingen, Pando. Oh, ja. Ik kan ook zingen. Oh. Ik zing het regenbooglied. Ja, en ik kan ballet doen. Oh. Ja. Oh, we hebben publiek nodig. Wij kunnen jullie publiek zijn, Coco. Ja. Jullie zijn maar met z'n vieren.
Dat is niet genoeg. Oh, oh nee. Oh, ik heb een idee. Ga maar zitten, regenboogveeënmuisjes. Oh. Jij zit hier en jullie zitten hier. Jullie zijn ons publiek. Oh, ik ga naast jou zitten, Flop. Ik ben de oudste, dus ik mag als eerste. Daarna ben ik. Dan ik, want ik ben daarna de oudste. Oh, maar ik wil niet als laatste. Oh. Weet je, Bing, de laatste act in de show die heet de finale. Mm. Oh. Dat klopt. En de finale is heel belangrijk. Mm-hmm. Oh, wat spannend zeg. Jij bent de finale. Ik ben de finale. Ja. We gaan naar achteren. Oké, okay, kom maar mee. Ik kom eraan. Dit noem je backstage. Oh. En dat is het publiek. Backstage. Snel, Bing. We gaan beginnen. Oh. Dames en heren, welkom bij onze show. Oh. Ja. Eerst ben ik Coco. Ja. Oh, ik heb muziek nodig. Oh, ik heb muziek op mijn telefoon. Ja! Wat mooi! Ze kan heel goed dansen. Oh, daar is Lily. Bing. En Popsy. Oh, hallo, Bing. Lily, hallo, ik ben Lily. Hier. Bing. Shh. Coco is aan het dansen. Oh. Oké. En klaar. Oh, bedankt. Wat is zo goed, zeg. En nu komt Pando. Ja. Twinkel, twinkel, kleine ster. Oh, wat straal je mooi van ver. La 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 la. Twinkel, twinkel, kleine ster. Hierna ben jij, Soela. Ja. En daarna ben ik. Daba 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 da, tingelingelingeling. Ja. Oh, dit was echt supergoed. Wauw. En nu komt Soela. En zij... Hi. Ik doe acro... hoe heet het? Acrobatiek. Oh ja, acrobatiek. Wauw. Wat bijzonder. Oh, Soela. Tada! Oh, goed gedaan! Oh, dank je. Oké. En dan komt nu onze finale. Bing zal voor jullie het regenbooglied zingen. Oh, leuk. Zet hem op, Bing. Kom maar, Bing. Kom op, Bing. Doe maar, Bing. Kom op, Bing. Wat is er met Bing, oma? Ik denk dat hij een beetje verlegen is, Soela. Oh. Een beetje, ik hoop ja. toch dat hij gaat zingen. Gaat het met je, Bing? Nee. Iedereen kijkt alleen maar naar mij, Flop. Ja, natuurlijk. Want iedereen wil graag jouw liedje horen. Bing, we wachten. Jij bent de finale. Hé, je hoeft niet te zingen, Bing. Ik wil wel zingen. Maar, ik wil het gewoon niet doen in mijn eentje. Zullen we het anders samen doen? Oké. Okay. Ja. Kom maar mee. Ah, ja, daar is hij terug. Kom op, Bing. Klaar, Bing? Hier, Bing. Violet kan goed zingen. Zij helpt je wel. Oh. Dank je. Oh. Oké. Okay. Mooie kleuren op een rij. Oh, ik kom ook, Bing. Ik ook. Mooie kleuren op een rij. Blauw en groen en geel erbij. Super graag wil ik omhoog. Dansen op de regenboog. Eerst oranje, daarna rood. Mijn regenboog wordt super groot. Stralend in de zonneschijn. Kleuren zijn echt super fijn. Goed gedaan, Ben. Iedereen vond mijn liedje mooi, Flop. Inderdaad. Ik ben blij voor je, Ben. Een show in de muziektent.
Iedereen begon te juichen. Yeah! En ik was de finale. Dat is de laatste act in een show. En ik was zo opgewonden. Maar toen keek opeens iedereen naar mij. En ik werd zo verlegen. Maar toen ging mijn verlegenheid weg. Omdat mijn vrienden mij gingen helpen. En toen deden we het regenbooglied. En iedereen vond het heel erg mooi. Zingen. Het is een bingding. Ja! Ik heb mijn sap op. Ik ook. Hij is leeg. Jullie drie maken interessante fluitgeluiden met jullie pakjes sap. Budget kan fluiten zonder een pakje sap. Hoe doe je dat, Budget? Oh, eerst stuit je je lippen, zoals dit. Dan adem je diep in. En dan blaas je heel rustig. Probeer het nog eens. Stuit je lippen, adem in en blaas. Oh, het is moeilijk. Dat klopt, ja. Fluiten vergt veel oefening. Jij kan het, Flop. Jazeker, maar niet zo goed als Padgett. Zij heeft er echt talent voor. Wat is talent? Talent is iets speciaals dat jij kan. Padgett heeft talent voor fluiten. En Flop heeft talent voor de duimpiano. Heb ik ook een talent, Flop? Tuurlijk. Iedereen heeft een talent, Bing. Je moet hem alleen vinden. Ik heb er één. Ik heb een talent voor trompetblazen. Kijk. Oh, wauw. We gaan het ook proberen. Ik ook. Ik denk niet dat wij het slurftalent hebben, Pando. Het is moeilijk als je geen slurf hebt. Ik heb ook een talent. Ik kan dit. Kijk. Pando. Ik ga het proberen. Ik ook. Boem. Beweeg je benen sneller. En draai rond. Sneller. Als een tolletje. Hoe ben jij zo goed geworden in rondtollen en geluidjes, Pando? Het is mijn talent. Ik wil ook een talent hebben. Jij hebt er ook een. Waar? Hoe weet ik nou wat mijn talent is? Blijf gewoon nieuwe dingen proberen. Dan vind je het vanzelf. Oh, ik weet het. Wat dacht je van dit? Ah, je hebt talent voor staan op één voet. Oh. Kijk eens naar mijn talent. Dat talent heb ik ook. En ik ook. Ja, hop, hop, hoe. Oh, oké, okay. Wacht eens even. Ik heb nog een talent. Oh, heel erg goed. Oké, jij hebt talent voor beentrommelen. Dat talent heb ik ook. Kijk. Ik ook. Biddeboem, biddeba, biddeboem, baba. Jullie hebben allemaal talent voor beentrommelen. Oh, Flop. Ik wil mijn eigen talent. Mm-hmm. Oh, ik weet het. Wat denk je hiervan? Oh, dus jij hebt talent voor lipblubbering. Iedereen heeft blijkbaar talent voor lip. Ja, maar wat is mijn talent? Oh, die vind je wel. Probeer nog maar eens iets. Oh, oeh. Oh, ik kan dit. Oké. Jij hebt dus talent voor rollen, rollenbollen. Rollen, rollenbollen. Kijk naar mij. Dat talent heb ik ook. Ik ook. Oké, ik heb een rollenbollen talent. Kijk. Mm.
gaat het, Bing? Voorzichtig, Pando. Oeh, auw. Gaat het, Bing? Bing, au. Sorry, Bing. Ik rol de bollen op je oor. Oh, arme Bing. Oh, lieverd. Dat deed vast pijn, Bing. Pando stampte op me. Oh, maar dat ging per ongeluk. Ik wist niet dat je oren daar waren. Het is oké, Pando. Je deed het toch niet expres? Gaat het al beter, Bing? Beweeg je oren eens. Wat was dat geluid? Welk geluid? Dat plopgeluid. Wat? Dit? Ja, dat! Plop, plop! Ik ga het ook proberen. Mijn oren doen dat niet. Ik probeer het ook. Hoe doe je dat? Zo. Bing, dat is geweldig. Is dat mijn talent, Flop? Ja, je hebt je talent gevonden. Ik ben blij voor je, Bing. Ja! Hi. We waren op zoek naar ons talent. Maar ik kon het mijne steeds niet vinden. En ik probeerde heel veel dingen. Toen rollenbolde Pando op mijn oor. Oh, en dat deed pijn. Maar het was niet erg, want ik vond mijn talent. Mijn talent is dat ik mijn oren kan laten ploppen. Zoals dit. Iedereen heeft wel iets speciaals dat hij of zij goed kan. Je moet er gewoon naar blijven zoeken tot je het vindt. Talent, het is een bingding. Wat is jouw talent?